Hey Tonke, wat is er? Ik ga een beetje weer de broek. Hoe kan dat, Tonke? Ik ga in de broek plasten. Dit is een van de verhaaltjes in de speciale jubileumedities van Tomke. Het boekje werd deze week op zijn 400 puttenboates plakken en Benedij verbleven in Friesland udeeld, speciaal voor de Frieske voorleesweken. De Tomke-boekjes worden normaal voorlezen door vrijwilligers, maar vanwege corona waart dat bij de Dolfijn in Gerkes-Kleester die een liedster Anneke Kuipers. Tomke die hier een ongelukje die wie op een fiets boeten door en want hij moest eigenlijk wel naar de wc. Want die heeft Klaasje hem vregen, mag ik nog even naar de wc, Tomke. Maar Tomke zei nee, want ik wil graag op die skelter. En toen plaste er in de broek, dus hij hier eigenlijk toch wel even heen matten. De broek weer aan. Even een droge broek. Ik heb de indruk dat de band het toch wel heel bijzonder vond en wel heel herkenbaar weer voor sommige bands. Want ja, er zijn natuurlijk bands die het nog net helemaal zindelijk binnen. Dus. En er zijn bands die het wel zindelijk binnen en die het af en toe ook wel eens nog een wierte broek hebben. Dus het is voor bands heel herkenbaar. Juf Anneke merkt dat voorlezen wichtig is voor de taalontwikkeling en woordenskat van de band. Er wordt op de Dolfijn zowel in het Fries als het Nederlands voorlezen. Er wordt ook eigenlijk net een dijf bij dat we net voorlezen. Als het net in de kring is, dan is het wel met de band op een bank, mijn boekje. Dus. En de band vindt het ook heel fijn en gezellig om mij een boekje te lezen. De Voorleesweken is een gearwerkingsproject van het Zeilskip voor Frieske taal en schriftenkennis en de Tomke Werkgroep. Dit hier wie de vagon puttenboates plakken een extraatje. We hebben ook nog toevallig een gouden envelop erin. En daar zit ook een Tomke in en nog een leuke boekjes zitten erin. Dus we kunnen nog volle meer voorlezen van Tomke.